lekkere soep. En hoe heet die soep? Versoepeling. Zo. Nou heb ik een paar alles matap akat. Post 1. De markt. Wall Street. De manas Stondap. Klokhuis. Goliath. De park. De bus, pick-up, truck en taxichauffeurs. Personeel van alle grote en kleine handelszaken. De pipefitters, radiatorreparateurs. De committee. Zijn subscribe op haar YouTube channel. En je follow op Facebook page. Decologisch bekeken show. Ready see. Na een decoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Professor in decologie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd. Tapadek. En het is klappers in de handjes. Anderen springen salto. Agerlijk Cedric Reddick baf go pompu isri. Want al die dames die met hem trainen staan al in de rij. Want hem geberekend dat er maar één lekkere soep. Want om eens maar bij een noatra soep. Want de sapman, je kent de sapman toch? Oké, Arkisaman dat taki. Hij lust maar één soep. Welke soep? Versoepeling. Ja, werkelijk. Want ik kan maar rekenen dat er werd een heleboel speculaas verdeeld. Kijk, je hebt een paar mensen die hun hersenen niet gebruiken, toch? Dus maar denk aan inruilactie ook kon die hersenen te doen demoro. Dat kan dit in door hemel, dat gaat door actie denk. Laten we even je hersenen zien. Nee, ik heb de mensen. Kijk, ze zijn nog in plastic. Nou, nieuw. Dus dat zijn die mensen die zuinig zijn op hun hersenen. Maar luister nou, als je even doordenkt. Wanneer er strakke maatregelen zijn doorgevoerd, dan moeten die een effect hebben. Want we hebben de afgelopen 2 weekenden weekend lockdown gehad. Down gelokt. Plus usaptaki, een partiële lockdown bij de tot 7 uur klokje van 7 ting tiling. En dat want taki asan moes op een effect. Want de man tak te sai is a mai. En sayu sai a dat yo mai. En if he sai orde, dat je sa mai vooruitgang en versoepeling. Zo. Wel luister, zie, hoor, kijk, begrijp en verstand. De contactsporten zijn nog steeds verboden. Dus nou aan worstelen, nou aan judo. Trouwens, nee. Worstelen tussen 2 vaste partners, dat is nog steeds toegestaan. Want om eens maar bij Luca Radio, heel puin en schuin. Zo. Maar de sportscholen zijn wederom open. Ja, arki bononus. Luister goed, onder strikte COVID-19 protocollen. Dat want taki je sanitize continel. En dat want taki vandaag zijn een heleboel mensen weer in de sportschool. Laten we kijken als ze die weegschaal niet gaan breken. Sure. Maar Arki, Luku, zie, luister, hoor, begrijp, kijk en verstand. Naar zeggen van de minister Amar Ramadin. Dat man begint de boer Brooklyn Brocco Authority met een volksmuziekschool. Met een people kan staan voor dat door de maatregelen die werden doorgevoerd in de afgelopen periode. Dan nou na soep. Nee, geen soepasa maken. Nee, na versoepeling. Zo. Dat wil zeggen, dat een versoepeling nog soepel helemaal. Want in een weekend, de lockdown geldt eten niet totaal, maar vanaf 7 uur. Maar de Arki, door de week van maandag tot vrijdag, dat is maar verlenging, dan mag je tot 9 uur op straat zijn. Maar dan even van waka, want in berekend taki te wil kunnen maar etnel deze tak de maar etmen sabi toch Siri na zager Siri elena dat bepaalde maar edit. Want je hebt dat kijk bepaalde mensen als ze niet op tijd naar de barber gaan, dan naar krenten en lightervloed tappen etnel, als je begrijpt wat ik bedoel. Dat na Siri, oké, zij bedoelde maar edit Siri, ja zuiver. Maar gelukkig goed nieuws voor Beaks in Californië. Nestokots komt en Latour. Goodfellas na Tonchi. Tovenaar Zee a kanaal. De committee Kelly dape abrasief logos. Nanga. Hoe kan het anders? Ula van je weet waar toch de famous Scots. Oké, dat na alle den barber nanga de adreslocatie en de maar de ingeschreven na KKF. Dat we bedoel. We arki. Ze mogen weer werken. Nee, alle nagelsalonisten die ben Belmi, die ben mek den druk, ook die ene van Latour, no wery ede. De protocollen moeten wel strak worden nageleefd.
Dat one taki, als en indien one cliënt ik kom te wanen, niet te veel mensen in de zaak. Jij die bezig bent de dienst te verlenen, continel met mondkap. Want je kan niet met mondkap zitten bij de barber, tifke baton, dus je moet kota draad van. Je begrijpt wat ik bedoel, toch? Zo. Maar luister, zie, hoor, begrijp, kijk en verstand. Het gaat erom dat Oesoekoef beheerst een situatie. Want op 10 februari, dan hadden we al 10 doden voor de maand februari, maar dan wacht die vaak lekkie. O, je hebt me even. Vaak lekkie, na bijna alle die wel zoals mij na COVID-tori. Nee, even goed heb je ernstig like liefjes man. Zij na kondre eigenlijk jongens zo. Want ik kan berekenen dat van de 195 testen die zijn uitgevoerd in het afgelopen etmaal. En totak etmaal dan in begin taki maal a et. Nee. En nogmaals nee. Het programma Tappa Dek en Ecologisch Faculteit. Dat we een begrip de. Ze kan de even je nog volvo. Dat we leggen wel eens uit Comité Juventus. Totak etmaal. Dat bedoelen we de afgelopen 24 uur. Zo, van de 194 testen, dan is 29 van ze positief. En dat is 15%. En dat is veel hoger dan wat internationaal gangbaar is. Takikantak ai akam sa. Van de 29, dat zijn 17 in Paramaribo, 10 in Wanica, 1 in Kommerwijnen en 1 in Para. Migado in Para, 1. Gewoon een hoop naar para. Maar Arki, Luku, zie, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Voor kies van een behoorlijk beeld. Dat Oemag Sabrina, dat ook 33 personen genezen zijn verklaard. Dat want taki, ze zijn goeder. Nee, sorry, er komt een broeia aan. Het is niet goeds. Ze zijn nu weer gewoon goed. Ze hebben toch Macintosh-style. Begrijp je, Arki nou? Nou, een kribriadores naf commodores. Maar, voor u tang zorgu. Dat a controle tang. En dat want taki, u nog doek wala briadores sani met moro besmettingen kong. Dat we tegen, kom niet te dicht bij mij. Hou afstand. Wear you mondkap continel. En je weet het, washabu Anushka continel. Was je handen constant. Je leest haar tekening en valvo. Tappa Dek. En wat hoeft de massa na rijbewijs van elkaar in Tappa Dek? Den klerenkast. Maar Arki, indien je aan nog kleren, maar je rijbewijs bent vervallen en je moet een nieuwe maken, is er nu goed geluid. Het EID rijbewijssysteem is een onderdeel van het vorig jaar maart ingevoerde documenten security system. En dan heb ik berekend dat minister Kenneth Amoxie voor pagina Times Times. En horen in aan om je te laten zien. We krijgen nu een e-rijbewijs. Marcel Blackson van de vernoemde afdeling. Die geeft te kennen dat werkelijk na een rijbewijs deze versoepeling moest is ook soep. Versoepeling in het systeem. Dekke Willem zegt dat nono de. Na een rijbewijs. Dat als de morgen makkelijk mogelijk vertrekken bepaalde gegevens na. En dat je een klerenkast. Ja, de man die op een kaget. Het totaal kaget. Bedoelen we rijbewijs. Dat je ja, we beginnen op les. Maar even los voetak je op les. Ja, we beginnen lezen boeken. Zijn rijinstructeur Poka Polak schreef: hoe gedraag ik, hoe rij ik behoorlijk in het verkeer? Want we geruchten, ik doe de ronde, dat bepaalde mijn bayarijboys. Maar ik maak die bayarijboys, die bayaboek of Polak, die lezen en toe. Zo. Je leest haar tekening en valvo. Tappa Dek. Maar dan, je weet, we hebben goede buren, hè? En als je opgevoed bent in de 90s, dan ben je een 90s kids, dan je bent bouwjaar 80 misschien. Luister even, luister. Kijk, in die tijd hadden we meestal in de vakantie, je had geen COVID toen, je had geen SARS en zo. Dan ging je meestal slapen bij een tante van je. Meestal een tante van je die ook 3 of 4 kinderen heeft, dan is het gezellig. Dan zijn we allemaal bij elkaar. Dan gaan we slapen bij die ene tante. Of dan gaan we thuis slapen bij oma. Dan zijn al die kleinkinderen bij elkaar. Dan spelen we Joel, verlossen Elle. Je weet toch Jumpo Futu. Ik verklaar de oorlog aan. Stop. Gaan we kijken als je een mooie jeugd hebt gehad. Welke van die kinderspelletjes kan je nog herinneren? Zo. We luisteren, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Suriname heeft ook... ik zal niet zeggen buren en familie, maar we hebben ook een bepaalde band met bepaalde landen. Hè? En je weet, als we een goede band hebben, dan mogen je kinderen daar gaan slapen. Want als aan de zomer, oké. Maar denk je dat onder
De ex-president Desiree Delano Fouterse. De hele manier voor de laatste keer en voor de gezondheid van dit mooi land liever nooit meer. Dan Amma ben de, hij had een heel goede contact. Nee, serieus. Amma ben je alleen. Amma alleen bij Biggie Sodas dan naar Equatoriaal Guinea. Amma alleen bij Biggie ook toen naar United States. Hè? Meer en tegen jou. Want if een vorige president nog bij op een boemband naar USA, dan zou hij zijn zoon niet op vakantie hebben gestuurd. Zo lang. En hij vond het zo leuk. Hij is zo lang daar gebleven. Begrijp je? Zo. Wel luister, zie, hoor, begrijp, kijk en verstand. Suriname heeft na jaren weer een diplomatisch goede band met Nederland. Wel luister nou. Alla de mandape. Na onderbong Rotterdam, sano de alasan de down gelokt, sneeuw de tap de bantitak inoma krewan bergis refi, een witte laken over Nederland. Im geberekend taki. Op het hoogste niveau hebben wij weer diplomatische banden met elkaar. En voor de dal van niemand, want terwijl je arki een programma die zie via Standvaste Radio ook toedape, je volgt aan de ecologie voor je de laatste ontwikkelingen in je kondre Sernampe betang. Dat saptak een band tussen Sernang en Nederland in een benning, in een broking, in een fouwing. Omdat het een family affair. Iedereen hier in Suriname heeft bijna familie in Nederland. Of je kent iemand daar. Of je belt met iemand en door de technologie, dan zie je ook hoe sneeuw eruit ziet. Videocall, je begrijpt wat ik bedoel. Ook al ben je nooit in een vliegtuig geweest. Maar het is belangrijk dat wij als landen goede diplomatieke betrekkingen dat wantaki. Lek van Alpha Botaking, de 17e militair uit de groep van 16. Nee, kom maar Alpha apart, ja man. Saptak Alphas don dat pe osera, maar arki tapat dek ook toe. We arki no. Dan saptaki a intermenselijk verkeer. En ook kan taekwondo bununus. Het kan niet goed lopen als er geen goede diplomatieke banden zijn. Want ik berekent dat Ubesha een trailer van Kinok Batok. Want je kan je nog herinneren. Ik denk het was mevrouw Irene Lalji. Ze zat vast niet. Nee, even nee. Kom, laat me mijn woorden kiezen, want duidelijk heb ik een rechtszaak aan mijn broek en ik heb weinig broeken. Kijk wat ik bedoel, luister. Ze zat in Nederland met dat ding van COVID, kon ze niet afreizen naar Suriname. Laat me mijn woorden kiezen. Wat is dit? Maar dit is mijn rechter snel. Dus, nee, begrijp. Ik heb niet gezegd ze was vast. Oké, ze zat. Ze kon niet vliegen naar Suriname. Laat me mijn woorden voorzichtig kiezen. En dat toen, ik heb berekend doordat we op een diplomatieke vertegenwoordiging dat dan asan bij een heel onzekere situatie. Broeia Doris ben komen Doris. Die de smaf unodape die ben op dat moment in Nederland en geen zicht hadden op hoe ze zouden moeten doen. Wat ze zouden moeten doen om terug te komen en hoe ze zouden overleven. Want ik berekend is, maar ben ik denk berekening voor de berekening Kabalebo. Dat ze voor een bepaalde tijd in Nederland zouden zijn. En toen kwam COVID. En toen werd alles gesloten. Maar doordat UNO bij een boom diplomatieke vertegenwoordiging, dan waren al die mensen in het onzekere gelaten. En ter voorkoming voor de soort boeriadores dat hij, dan heb je berekend dat San Taekwondo opnieuw op het hoogste niveau. Zo, we arki, luku, zie, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Ambassadeur van Suriname in Nederland, Rajender Kargi, die heeft zijn geloofsbrieven aangeboden. En Henk van der Swan, die is hier ook ambassadeur namens Nederland. En ik heb berekend, die heeft ook zijn geloofsbrieven aangeboden. Dus daarmee heb ik berekend dat origineel, officieel, anonamaak, dat alleen Haris Pampot Baka en te optie moest hij, dat lijn moest rokoboen. Optie net hij heeft lijn no city center boenunus. Begrijp je wat ik bedoel? Zo. Dus na jaren heeft Suriname weer een behoorlijke diplomatische vertegenwoordiging. Wederzijds met Nederland. Zo. Maar wacht even. Maar hoe gaat het dan met die diplomatische verhouding die we hebben met... Nee, even voor alle duidelijkheid. Dino Bouterse is geen diplomaat daar. Begrijp je? Oké. Nee, dat begreep ik wat je bedoelt. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Ta, pa, dek. En dan, mi denk wat tune sang, de map dansal crew besingi. Long time no see. Te meer of adin, takamangwa rechter mere. Long time no see. Dat nasa joga, bini, multi, nanga reggae besingi in dansal crew. Long time no see. Lang niet gezien. Wel luister, zie.
Hoor, kijk, begrijp en Stanford. De ex-vicepresident Ashwin Adin is woensdag samen met zijn halve kat, Afkati, Erwin Kanhai, Bart Vies, voor de rechtercommissaris verschenen. Het gerechtelijk vooronderzoek van het Openbaar Ministerie vordert tegen Ashwin Adin Kanhai, Bart Vies, geeft aan dat het gerechtelijk vooronderzoek is geopend en er zullen getuigen worden gehoord in deze zaak. Want de companen, Amin Dada, is dat Amin Dada? Nee, even, dat is een hetra Amin. Maar even, wacht even. Ano Amin die bij dansballet. Kijk. Nee, voor de duidelijkheid. Je zou van zijn rand shit toch. Het is een glazen kast met doorzichtige gordijnen. En Wijendra R. Die zijn de twee medeverdachten in Atori. Wanneer de verdere behandeling van het gerechtelijk vooronderzoek zal plaatsvinden, is nog niet bekend. Adin was eerder aangehouden en werd door het Hof van Justitie in vrijheid gesteld. Het Openbaar Ministerie was niet onafhankelijk verklaard. De rechtercommissaris die reeds had aangegeven dat het Openbaar Ministerie Adin in staat van beschuldiging moest laten stellen en ook dat is gebeurd. Want isaptak ano inwa agustaat wetang. Dus u moest roken volgens de regels van de wet. Lek voor atrouwe beller imergo betakatori. En volgens de regels van de wet. Lek voor tori taekwondo. Te ego om den bigidagu. U bedoel den blue pit. Nanga de red nose. Nee. We hebben het hier over de machtsdragers. De gewezen ambtsdragers. De man die namens Akondre Bemti Sarnang. Dat te ego om een verdachtmaking om een van deze figuren, ik zeg bewust figuren, publieke figuren, niet verkeerd bedoeld, dan moeten ze eerst in staat van beschuldiging worden gesteld, zodat een gerechtelijk vooronderzoek naar een rechtszitting kan gaan door. Zo, in deze case. Je leest tekening en Volvo. Ta, pa, dek. En kijk in Sernang, meestal lopen we niet achter op de tijd. If een nieuw merk komt, is het binnen de kortste keer ook hier in Suriname. Dat zie je met alles. If na waggie, if na telefoon, if na motorfiets. Alles wat nieuw, splinternieuw is, hebben we ook in Suriname. Die G6 door is er nou om mijn dag neemt. Dem zet die ding voor die G, so G6. En alle de Mercedes scanners op toetak G6. Dat bedoel 6x6. Een mailtje zie, oké, luister zie. Hoor, begrijp, kijk en verstaan. Maar Suriname hoeft niet met elke mode mee te doen, toch? Nee, dat wat even omdat alle trama op een nieuw variant, de one nieuw variant toe. Maar kijk, er is een onderzoek dat nog moet worden. Anyhow, kook hier naartoe, dat een duidelijke smaak, bro. Zo, maar luister, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Amar Ramadin, de minister van Volksgezondheid, meldt nog geen variant van COVID-19 in Suriname. Dus kan deze strana abba gelegenheid in het ontwerp een eigen variant. We arkino. Tot nu toe, dan alle testmonsters die er maar zijn gewoon naar Nederland voor check, Lukusi en Eik Akkaraat. Als het gaat om een nieuw variant, is het eentje een COVID-19 met rekstuur, powersteering, airco, ABS. Zijn er nou een nieuwbouwjaar? Nee. Naar zeggen van de minister Ramadin, dan is het niet de Braziliaanse versie. Ook niet de Engelse versie, nog minder de Zuid-Afrikaanse versie. Dus tot en met nu toe, uit de testresultaten, zijn maar Singota Holland, Fugo Check, Lucas, hier en Volvo, Eik Akkaraat. Dan is het niet vastgesteld dat wij hier uit die testen die naar Nederland zijn gestuurd, voor alle duidelijkheid, blijkt dat er geen nieuwe variant is. Dikke Willem zingt. Dat wil zeggen dat we niet kunnen schreeuwen dat er geen enkel nieuwe variant in Suriname is. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Ta, pa, dek. En dan Tamara na Chinees nieuwjaar. En de meikaring Año de Baka. En toen tak Año de Baka, als je een beetje Spaans verstaat, dan begrijp je jaar van de koe. Dus dat want taki. En ko na broko den ko, want kijk, soms wanneer mensen dom doen, dan zeg je, ayu kou. Nee, ik vind het een belediging naar koeien. Omdat koeien
zijn intelligente sociale dieren. Ze weten waar ze wonen. Als ze weglopen, komen ze zelf weer naar huis. Dus laten we geen mensen beledigen. Laten we geen koeien beledigen. Je snapt dus maar niet. Het is morgen ja, Chinees nieuwjaar. En in een kader van Chinees nieuwjaar, dan gebruik ik dat maar een vreemdersum. Ik ook zeg, ik neem dat vreemdersum. Nou, de man die me zei volgen gaat denken, die kan mij zeggen, ja, nee, is dit ook vrij, ook vrij. Zo, oké. Jij leest dat tekening en Volvo. Maar Arki, Luku, zie, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. We willen ook vrij zijn. Begrijp je? En dit tak vrij, dat want zonder enige vorm van barrière. De nieuwe Nederlandse ambassadeur, Henk van der Swan, die heeft bij aanbieding van zijn geloofsbrieven aan zijn excellentie Chandrika Persat Santokhi gelijk aan mijn taxibedrijf Fulltime Commitchan, zeg ik wil graag assisteren bij het bereiken van visumvrij reizen naar Nederland. Luku van de broeia. Opa volume dat pe i oser. Alpha I take it opa volume. Ja, des maar dat pe na freeman grong opa volume. De maar dat pe na four corner flora opa volume. Want visum vrij toch. Maar je moet een VAP lidmaatschapkaart hebben anders maar. Heer olifant bodruk. Ai. Nee maar even voor alle duidelijkheid. Luister. Arkie. Nee, omdat hij is op dat is een nanja. De kost Holland van zo heb je me niet. Mek a day kon waarbij je visumvrij mag reizen. Migado, aerolog van blakka, donker zwart. We Arki Lukusi. Luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. De ambassadeur hier in Suriname van Nederland, die gaf gelijk aan. Hij heeft niet eens 1 minuut laten wachten. Lek van mijn lange geloofsbrief. Die Chandrika Persat Santokhi, de president. Amatak, even, ik wil u gelijk zeggen dat ik hier ben en ik wil aan gaan doen om ervoor te zorgen dat in Suriname hier de mensen visumvrij kunnen reizen. Hallo? Portje? Volume? Je mag rekenen aan het taxibedrijf. Want in Saptaki in Sernang, wat lof den de, die graag was je Holland. Trouwens, er is een vals boek de John Pogwa Holland. Trouwens, een man fukandoro Holland. Man me bedoel je, dus man die trouwens een man fukandoro Holland. Zijn een niet man fudoro. Ik begrijp wat ik bedoel. Zo, dus kan een man daarom toerist organiseer evenementen voor daarom toerisme alleen fukandoro Holland. Zo, maar gelukkig met deze ambassadeur en deze president, dan gelukkig dat kan de een makkelijk mogelijkheid om dadelijk visumvrij, Arkie, niet nu, niet gelijk, maar in de toekomst visumvrij te kunnen reizen naar Nederland. En door het verbeteren van een diplomatieke relatie, want ik vind het wel vreemd hoor, Kotak van de Sande. Want de vorige president had zo'n goede band met Amerika. Toch? Je jongen is zo lang op vakantie dat hij wil niet terugkomen. Toch? Ik bedoel, de band boet toch? Dat zit daar visumvrij. Maar ik go visumvrij naar Amerika. Als je begrijpt wat ik bedoel. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Ta, pa, dek. En je sabi dat nu de lange afruiming, dan je ook toe kan gebruiken je ting nuttig voor zo kunst en cultuur voor Sernang. Want in Reditex, dat is dat naar alle kleuren tentoonstelling dit. Voor verschillende kunstenaars en bijna min al leg wel eens atomsi voeren. Ik wil niet te veel zeggen. Ga jij zelfs kijken bij Reditex Art Gallery. Hoe kan genieten van Surinaamse kunst en allerlei toerist sabi. Reditex, daar vind je alles wat je van Suriname mee wil nemen en mee mag nemen om aan Suriname te kunnen blijven denken, als je begrijpt wat ik bedoel. Zo. Jij leest haar tekening en Volvo. Ta, pa, dek. De rechter heeft gesproken. En als de rechter heeft gesproken, voor alle duidelijkheid, dan hoeven we niets meer te zeggen. Ik heb het hier over de kwestie Sergio Akimboto. Want we spraken al over de mooie jaren in Suriname die je kan hebben gehad als je een mooie jeugd hebt gehad hier. Je hebt Verlossen Elle gespeeld, Joel, Trappenvoet,
Ik verklaar de oorlog aan. Wat nog meer? Elastiek. Ja, je kent elastiek toch? Oké, dat heb je ook gespeeld. Wat nog meer? Wat nog meer? Vertel me. DNA. Nee, wacht even. Wat bedoel je DNA? Ja, toch DNA. Je gaat erin, dan spring je weer erin. Dan zeg je nee, sorry, ik wil weer erin zijn. Wanneer heb je dat gespeeld? Nee. Even maar voor alle duidelijkheid. DNA aan een spelletje. Nee, voor alle duidelijkheid. Het is geen aan een play, Sunny. Dus daarom heb ik Oeskreki die Jeremia dat hij een formele brief die bij de geschreven door gewezen DNA. Sorry, kom. Maar ja, door DNA-lid van toen, Sergio Akimboto, waarbij hij bedankt en om eens maar bedankt, hij moet weer een kans krijgen. Ik dacht gelijk aan die pokoe van Brian Bijlhout. Ik wil een kans, nou. Dan moet sorry, taka kan. Nee, luister aan een kans. Want in 2015 was Sergio Sese Akimboto al gekozen namens Brokopondo om het volk daar te vertegenwoordigen. Nee, hij is gewoon gebleven bij Grasalco om Grasalco te vertegenwoordigen. Dus begrijp je, Arki. In 2020 teken hij geen bakka. Afvallig poten bakka. Zo. Maar na die afvallig poten attack, dus dat dacht hij van hij speelt misschien voor losse Elle, Jule, trappenvoet of zo. Heeft hij zegt alles. Nee hoor, ik ben het. Oké, tuim, ik ben het niet. Oké, af, ik ben er weer. Maar ze heeft ze eigenlijk zo. Maar de rechter heeft beslist. Daarmee, nee, nogmaals. De rechter heeft... Oké, dan nou je niks, maar... Jullie zijn tekening en valvo. Ta, pa, dek. En unaf broeia. Want u hebt een lockdown in een weekend na tot 7 uur. Maar dat nou een takkie in verband met een lockdown. Je kan beginnen, doe je Valentine voorbereiding. Want u tegen ba, heren, service aan onderstel. Want vrouwen rijden graag. En u den nou in een lolobal seizoen. Dat want taki ala den bal moest lolo. En if je nog gries de nippels den bal, den no lolo. Dus nee, even voor alle duidelijkheid hoor. Ik heb het over die ball joints. Want jij denkt aan lolo bal. Ik heb het hier over lolo ball joint. Oké, nee, de ball joint op een bal toe. Maar den bal dat is lolo moro. Maar in gries ding. Dat want taki. Zet een onderstel voor je vrouw. Ja? Ik zeg het weer. Zet een onderstel voor je vrouw in waggie. Even, had ik die in waggie. Ja, nee, sorry. Ik bedoel in waggie, de auto. Zo. Want ik betekent dat United Auto Parts, dat op een actie 10% korting lolobal joint actie. En lolobal joint actie. Voor mij alle ball joint. Voor je vrouw in waggie. Loloboom. Dat want dat je onderstel. Korting, tap a service, tap alle onderstel voor je vrouw in waggie. Begrijp je? Want vrouwen rijden graag. Jullie zijn tekening en valvo. Ready see. Ben de adecoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschap. Professor in decologie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd. Take a long weekend. Ta, pa, dek.